In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren zijn klaar, mensen blijven binnen. Niet in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klaai. Het bouwloon onder de zeediek. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend aan een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen, geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hieruit? Boppetje Merem rint de kilometerslange Wannestreek. Hier staan de biemen krom van de zeewien. We hebben de kleuren. Is het tafel dat zo in november in bruine kleuren werken? Nou ja, misschien wel. Ja, want ik vind november wel een bruine maand. Ja. November is donkerbruin. November is gebrande omber. Dat is een bruine kleur. Donkerbruine kleur met een beetje rood erdoorheen. Is dat een mooie kleur? Ja. Ik zet eigenlijk alle schilderijen eerst in bruin op. Daar wordt hij rieker van, daar wordt hij mooier van. Maakt het van een schilder een soort uit water zit, waterwerker? Ja, ik denk het wel. Maar vind je dit net desolaat? Deze omgeving? Nee. Nee. Ik heb juist... ik geniet ervan. Elke dag rijd ik hierheen en dan denk ik, wat ben ik een gezegend mens eigenlijk. Ik zie uit op een zeediek. Dat is voor mij een heel belangrijk ding. De zeediek is voor mij een hele essentieel iets in mijn leven. En daar zie ik op uit en nou, een mooie plekje kan ik niet krijgen. Dus het werkt heel inspirerend, dat wel. Je voelt je eigenlijk even alleen op de top van de wereld hier. Het is niet zo hoog, maar toch sta je op de top van de wereld. Want daar loopt het land en daar loopt de zee. En die stilte die zoek je wel een beetje op, denk ik. November is een donkerbruine maand en dat zie je hierin terug. Ja, het is springtijd voor depressieve mensen, maar het heeft toch wel wat. Ik voel me er happy bij. Ja. Wat je net juist sterk wezen om daar dan van genieten te kennen. Zwakke mensen, Ja, die gaan er dan onder trop. Ja. Het zit er wat tussen. Je zit een beetje in de twilight zone, vind ik. Het is 5 uur op een middag. Het is schemer. Het is, je weet eigenlijk niet wat er komt. Dat vind ik met november altijd. Maar je komt in november ook niet tegen in liefdesliedjes of wat ook maar. Zomerliefdes die het opbloeien, die sterven in november. En het is een aparte maand, maar daarom wel leuk.